Dit jaar bestaat de stichting Vrijwilligers Palliatieve Terminale Zorg 24 jaar. En om dit te vieren organiseert de stichting hun jubileumfeest in Theater Sens in Dokkum, waarbij vrijwilligers in het centje bezet. Wij zijn een organisatie van vrijwilligers die het meest kunnen bijstaan wel in de laatste fase van hun leven. We willen er wijzen voor de stervende, maar zeker ook voor de familie. Daar willen we ervan wijzen. Er zijn sinds we in onze logo's horen al, dat vinden we belangrijk, dat er net één alleen nog staat. En dat mensen het laatste stukje wat ze mij zien aan haar of mij zien beiden, dat ze dat ook als waardevol ervaren en dat ze net helemaal opbinnen. We willen ze graag ondersteunen. WMC ze de dood bespreekbaar maken. Zou je misschien ook in het kort een beetje uit kunnen lezen wat dat voor je stichting betekent? Nou, we beseffen dat er nog een heel groot taboe gewoon is over de deer, rondom de deer. Wij worden vaak vrij let inschakelen. Maar het is gewoon heel moeilijk om over de deer te praten. En ieder mens is ook oors. Toch willen we heel graag meer naamsbekendheid aan. Omdat mensen weten mij, we hoeven net alleen nog die strijd te strijden. Dan ben ik gewoon die dus helpen willen, die dus ondersteunen willen om het laatste stukje draaglijk te maken. En dat is ook een reden waarom we de deer bespreekbaar maken willen. Van hoe moeilijk dat het ook is, weet dat je hem net alleen nog hoeven. Er zijn mensen die graag je hem steunen willen. Maas, medisch, jongs of naks. En wie vinden niet gek? We gaan eigenlijk alles aan pensioen. Van een kasteel tot een paleis, we komen overal. En wij vinden het gewoon heel belangrijk dat mensen weten dat we er binnen. Joet is natuurlijk het 24-jarige jubilaris. En wat is nou het belangrijkste wat je Joet aan je eigen vrijwilligers mij wil, ja? Nou, dat we trots op hun binnen. En dat we een hele groot respect voor hun hebben. Dat dit echt een feest is wat hun tak komt. We willen hun ook in het centje zetten. Echt een mooie dag aan. Want ze doen het met hun hele hart. En ze hoeven er nooit iets van waarom. Maar dit is toch echt voor u een blijk van waardering voor onze vrijwilligers. En nou ja, aan de andere kant naamsbekendheid voor onze organisatie. En echt de hoop van wat naar je oormeldingen van vrijwilligers. Dus het is van meerdere kanten waar we dit belichten. Je hebt me koers aan de oren in deze situaties.